Mico, je komt naar buiten. Het eerste wat je zegt is eindelijk een ruime overwinning. Dat moet tot de blijdschap leiden bij jullie, denk ik. Ja, tuurlijk. Dat is wel lekker dat we een keer met een ruime uitslag kunnen winnen. En dat is ook wel goed voor het zelfvertrouwen altijd. Ja, merk je dat in het veld, dat je dan met z'n allen veel makkelijker gaat voetballen? Ja, je ziet vooral de eindfase van de tweede helft dat je natuurlijk de bal wat makkelijker laat lopen. En zo, dat het toch wel lekker is dat je, je hoeft niet tot de 90e minuut 100% te spelen. Dat is wel lekker naar woensdag als je 120 minuten achter de rug hebt. Ja, voel je dat vanavond in het veld? Nee, niet echt. Misschien in het begin een beetje, maar ik denk dat niemand echt last van heeft gehad. Goede goals van Pelle ook, hè? En je collega Lex Immers. Ja, klopt. Het is voor hen ook wel lekker dat ze weer aan scoren toe komen. En ik hoop dat ze door blijven gaan. Ja, nu stond Guidetti bij jullie bekend als een jongen die de boel een beetje gek maakt. Wat voor jongen is Pelle als je hem met Guidetti vergelijkt in de groep? Ja, heel anders. Dus, ja, het is gewoon een vriendelijke jongen, maar misschien iets minder nadrukkelijk aanwezig in de kleedkamer. Dat bepaalt niet welke muziek er wordt gedraaid en zo. Nee, dat niet. Hij doet gewoon zijn dingen. Had jij na woensdag verwacht vanavond zo makkelijk van NEC te winnen? Nou, makkelijk. Ja. Je ziet dat de kansen nu wel erin gaan, dus dat wordt het wel makkelijker. Maar je moet altijd toch wel geconcentreerd blijven. En zo zie je maar na de 3-0 krijg je alsnog een snelle doelpunt tegen. Maar we bleven gewoon doorgaan. Uiteindelijk een mooie uitslag geworden. Ja, er was één vervelend moment. Yvan de Snow valt uit. We kennen zijn problematiek. Zijn hartproblemen uit het verleden. Hilde Kuip houdt een beetje de adem in. Hoe heb jij dat allemaal beleefd? Heb je dat meegekregen? Ja, een beetje van de afstand. Ik ken zijn achtergrond wel. En ik hoop dat het gewoon goed met hem gaat. Dat hij snel weer op het veld kan staan. Ja, even over jezelf. Volgens mij ben je bezig met een heel behoorlijk seizoen. Ja, tot nu toe gaat het heel behoorlijk. En ik ben wel tevreden over mezelf. Maar altijd gewoon punten dat beter kan, maar ik kan niet ontevreden zijn. Kun je daar meer gedetailleerd over zijn? Wat vind jij dat er beter moet in jouw spel? Ja, ik denk dat er nog meer diepgang in kan zitten en ik denk dat vooral. En nog meer aanwezig zijn, nog belangrijker voor het team, assist bijvoorbeeld. Mm-hmm. Het heeft ook met ervaring misschien te maken om belangrijker te zijn en meer nadrukkelijk aanwezig te zijn. Ja, je hebt ook een paar nieuwe spelers in het team en je moet ook elkaar ingespeeld raken. En, dat merk je op bepaalde momenten wel, maar ik denk dat het nog wel komt. Hey, ten opzichte van vorig seizoen hebben jullie tegen dezelfde tegenstanders nu 4 punten meer gepakt. Dat is een mooie statistiek eigenlijk, hè? Ja, dat is mooi voor de statistieken, maar tot nu toe het zeggen we niet zoveel. Je moet gewoon elke week 3 punten proberen te halen en dat is het belangrijkste.